Dames en heren, jongens en meisjes, ik leef nog. Hallo kijkers van Harme Frodo. En welkom bij weer een gloednieuwe aflevering van Mannen Lezen de Vrouw. Het is alweer de ene laatste aflevering van dit seizoen. Volgende week ben ik jarig, 1 april. Geweldige dag om jarig te zijn. Kijk daarover de vorige Mannen Lezen de Vrouw. En de week daarna komt de seizoensfinale. De 20ste aflevering van seizoen 2 van Mannen Lezen de Vrouw. En dit is nog het enige blad wat niet alleen maar vol staat met corona. Dus dat is op zich wel voordelig. In deze aflevering is er een speciale rubriek waarin allemaal lezers van dit blad hun grootste geheimen vertellen. En een daarvan gaat over een jongen die de naam van zijn vriendin getatoeëerd heeft. En dat meisje die had ook die naam van de jongen getatoeëerd. Alleen een stuk later zei die jongen opeens: wil je weten hoe het danst zonder mij? En dus dat meisje die zat met een tattoo van haar ex-vriendje. Terwijl dat ex-vriendje ondertussen al had gezegd: misschien heb je meer balans zonder mij. Ik moet zeggen, in die situatie zou ik niet echt zeggen: als het echt zo is, dan laat ik je vrij. Maar ik snap ook wel dat het voor dat meisje heel rot voelt, want ze loopt door een wereld die niet aardig voelt. Maar ja, misschien moet je dan ook gewoon geen tattoo laten zetten als je voor het eerst het gevoel hebt van was jij al ooit zo verliefd? Dan nog een verhaal over iemand die zijn rijbewijs net gehaald had, na een feestje ging, daar wat dronk en toen ging rijden. En dan alles misging. Nou, ik geef iedereen de tip op de wereld. Mocht je met de auto naar een feestje gaan, en iemand zegt tegen je: ik heb zin in een biertje. En ik denk dat jij hetzelfde beleeft. Dus waarom doe je zo vreemd? Ja, je moet het gewoon niet doen. Je moet dan gewoon niet drinken als je met de auto bent. Je kan natuurlijk je ouders bellen, maar ja, ik snap het ook wel dat je dan denkt: het leek haar niet verstandig, ze had geen zin in gezeur. Dan nog een fascinerend verhaal. Over iemand die zegt: bijna iedereen in mijn vriendenkring nam na het eindexamen een tussenjaar. Ik zag het niet zitten, maar wilde me niet laten kennen. Dus ging ik met 3 vriendinnen een half jaar mee naar Zuid-Afrika. Ik moet wel zeggen, dit zijn dus die mensen in de vriendengroep die altijd zeggen: neem me mee naar ik weet niet waar. En ik ben klaar om te applaudisseren. En in dat hele verhaal, het eindigt nog erger hoor. Hier, die andere vriendinnen die gaan dan terug, maar zij heeft dat allemaal geboekt en betaald. Dus zij moet daar eigenlijk blijven of ze heeft al haar geld verspild. Dus toen ging ze maar binnen in dat hotel een half jaar nog zitten wachten tot ze weer naar buiten mag. Nou, ik wil wel echt even tegen zo iemand zeggen van: dus als de wolken aan de hemel staan, zit niet de hele dag te dreilen. Maar ook als je gewoon speciaal voor je vriendengroep meegaat naar Zuid-Afrika terwijl je geen zin hebt in een tussenjaar, moet ik wel zeggen tegen dat soort mensen: door jou schijnt de zon een beetje meer. Stel je voor, je ligt daar gewoon lekker in een hotel in Zuid-Afrika en dan zeg je tegen iedereen: ik heb eigenlijk nooit last van heimwee gehad. En dan vragen die andere Zuid-Afrikaanse mensen, vragen dan: ja, maar als je nooit last hebt gehad van heimwee, wat is er dan aan de hand? En dan antwoord je: ik loop hier alleen in een te stille stad. Ik moet echt zeggen, stel je voor, ik zou daar in mijn eentje dan uiteindelijk in een hotel in Afrika zitten omdat mijn vriendengroep in weg was en zo, omdat die heimwee hadden en dat soort dingen. Ik zou juist gewoon zeggen: het is een nacht die je normaal alleen in films ziet. En ik zou, als je terug bent in Nederland, andere vrienden zoeken. Je loopt gewoon weer eens naar een andere mensen toe die je op zich wel tof vindt. En dan zeg je: als er een clubje komt waar ik niet bij wil horen, mag ik dan bij jou? Goed advies trouwens, werkt vast altijd. Waarschijnlijk antwoordt iedereen op die vraag: je hebt een vriend in mij. Dan nog een interessant verhaal, wat gaat over iemand die onder grote druk van haar ouders een studie gekozen heeft die wel goed is voor een baan in plaats van dat het echt een leuke studie is. Nou, ik moet zeggen, als je dat soort dingen doet,
dan ben je echt zo'n kind die alleen maar zegt van... Neem me mee naar ik weet niet waar. En ik ben klaar om te applaudisseren. Die zin is trouwens ook echt geniaal voor het volgende verhaal wat ik heb. Hier, dat is een verhaal over iemand die au pair kon worden in Zweden. Haar droombaan, maar die had net een vriendje. En dan dacht ze van ja, dan moet ik die baan maar niet nemen. Ook al is het mijn droombaan, ik heb nu een vriendje, ik zit hier goed in Nederland. Ik zou juist, en dan uiteindelijk zegt ze ja, het is mijn eigen fout geweest. Maar het is eigenlijk die fout van dat vriendje had op dat moment, moeten zeggen. Neem me mee naar ik weet niet waar. En ik ben klaar om te applaudisseren. En dan gaat het nog iemand over hem die een bijbaantje had. En die ging toen een greep in de kast doen. Nou, ik snap best wel dat als je dan greep in je de kast doet en je ziet opeens al het geld, dat je denkt... Hopeloos nieuwsgierig en verwonderd over alles wat je ziet. Oké, en dan het laatste verhaal. Ik was 16 en zwanger... misschien is ik was 16 en zwanger niet geschikt als laatste verhaal. Dus ik wil jullie heel erg bedanken voor het kijken naar deze aflevering. De ene laatste aflevering van Mannen Lezen de Vrouw in seizoen 2. En volgende week dus mijn jaaroverzicht, omdat het mijn verjaardag is. En de week daarna komt dan de seizoensfinale van Mannen Lezen de Vrouw. Heb jij nou als kijker nog echt een verhaal waarvan je zegt... dit is echt een verhaal dat ik ook jou en de volgkijkers wil vertellen. Ik zou het ontzettend leuk vinden als jullie dat verhaal delen hieronder in de reacties. Zodat we een soort... bizarre verhalen video kunnen maken met alle kijkers. En dan zie ik jullie hopelijk allemaal weer bij de volgende aflevering van Mannen Lezen de Vrouw. Tot ziens, tot later.